Spoes met doof. Hier sind nog wel een paar Geschichten für wann du befreit bist. Doof vertelt van, als hij nog jong weer en met zijn amigos taub nem Nobedorp ging. Met zijn blijb hakken je knipsen ham en enge Levenpaksen in lange spitze waters sinne, wann hij in een stotte begos op een ark stond, tim over een weg gaan, dan voeren die voort die arm over de spitze waters, zodat hij helemaal op hoofd. Met een belt, met een grote John Deere snel. En nu ging je naar Nobedorp. Dooft, Menk hadden een eindlampje gevangen en nu wil hij de ware bezieken. Hij meint, hij wil er nog goud en dat wil hij erfne ook zijn. Hij had, als het naar Nobedorp ging, overal een beetje te veel schweks wurde gedronken. Te veel opgegoten bij den Zera wenn den te dreig weer. En nu wragelden am de bein al. Wenn's hij is bij Nobedorp komt, dan voelt hij zijn mij allemaal arm en zegt, I love you so, Watterchen. Nu erst durften dort überall nicht mehr deutlich, wat hij dan bloß gedacht hat. Den Schnaps hat hij die al lang Tag gelassen. Aber hier erst, wo durft sein Freund Jappen dort ging. Jap vertelt, von als hij zijn Mial had genomen im Restaurant. Bij hem wie dat anders gewast. De Mial wie naar Arm gekommen hem amfoten. Wo zijn hart geirrt hat, tikke-takke, nu dat barabim, barabum. Aber als de werken wären so vergehen, dann bist du gleich mal so neb, als dem Mial verheb Schmack sag. Nu zat hij met zijn Mial taub im Restaurant, jeden Eva. Nu sagt de Mial te Jappen einmal, die zit über Schmack. Jap kijkt een beetje rauf en hij wil ook gern eerlijk zijn. En nu wen sagt hij, ik wens ik kunt van die datzelfde zijn. Nu kijkt de Mial aan met grote ogen aan en zegt, na dan moets plus leen, zo is ik daar. En nu draai ik hierop en dan lacht hij op bestemd beeld waren. En wanneer du een Schiste hast, wat doof wat kan vertellen, dan check me die. Ne spoes met doof at gmail.com